Hallo, mijn naam is Alexandra Alvenaar. Ik ben vandaag in Rotterdam, waar ik in gesprek ga met verslavingsarts en leefstijlarts Robert van der Graaf. En met hem bespreken we de rol van alcohol in de Nederlandse samenleving en hoe afhankelijk wij zijn in Nederland van alcohol. Want ben je eigenlijk wel gezellig als je niet drinkt? Dat en meer bespreek ik met Robert van der Graaf. Welkom Robert. Bedankt dat ik vandaag met jou in gesprek kan gaan over de rol van alcohol in de Nederlandse samenleving. Want die rol is nogal groot. Ja, onze drankgenootschap in Nederland is behoorlijk groot. Ja, een groot deel van de Nederlanders drinkt alcohol. Ja. En een behoorlijk deel ook te veel. En is dat altijd al zo geweest of is dat iets wat zich heeft ontwikkeld door de jaren heen? Nou, alcohol is niet iets van de laatste jaren. Al eeuwenlang wordt het gebruikt door de mensheid in Nederland en in een groot deel van de wereld. Vroeger was het ook wel verstandig. Hè? Je moet toch vocht hebben. En als je het water uit de sloot pakte, waar ook de riolen in uitkwamen. Dat is natuurlijk niet zo verstandig. Nee. Dan kan je beter bier drinken. Ja. En gaandeweg heeft het echt een vaste plek gekregen in het DNA van onze cultuur. En we brengen dit nu van... Ja, ook weer over naar onze kinderen, kleinkinderen. Dus het gaat gewoon... Het gaat gewoon door. Ja, ja. Kinderen, kijk, je wordt als kind natuurlijk niet geboren als bierdrinker of wijndrinker. Nee. Ja, dus dat leer je van de voorbeelden om je heen. Ja. En dat gaat zo makkelijk. Het is zo'n geaccepteerd product om te gebruiken. Ja. Ja. En hoe kan het eigenlijk dat alcohol dus eigenlijk een ongezonde werking heeft op ons, dat toch zo'n prominente rol heeft in ons leven? Nou ja, voor een belangrijk deel dus omdat we het gewend zijn, ja, als samenleving. En dan breng je het dus over aan de nieuwelingen, ja, aan de kinderen. Dus dat is een ding. En alles wat je gewend bent om te doen als kudde, als samenleving, als drankgenootschap, ja, heb je de neiging om daarmee door te gaan. Want doe je het niet, dan voelt het onwennig, niet prettig. En neem je dan toch weer met z'n allen dat drankje. Ja. En dan voelt het weer oké. Zometeen, als alle kroegen en restaurants weer open gaan, dan kunnen we eindelijk weer doen wat we gewend waren om te doen. En dan zou het een groot feest worden in Nederland. Ja. En nu zitten we een beetje thuis en voelt het onwennig. Ja. En daarnaast heb je natuurlijk dat alcohol ook echt wel effect, ja, psychoactieve effecten heeft. Het stimuleert wat, maakt je wat vrijer. En het dempt uiteindelijk ook als je meer drinkt. Ja. Dus dan heb je het gevoel dat je misschien zorgen wat beter vergeet. Ja. Het verbroedert. Het heeft allerlei functies. Maar het belangrijkste is dat we gewend zijn als samenleving om met elkaar een drankgenootschap te vormen. Ja. Zo gezellig. En waar komt dan, denk je, het idee vandaan? Ja, als ik niet drink, dan ben ik niet gezellig. Juist om deze aspect, dus dat het verbroedert of dat je het gevoel hebt dat je er dan bij hoort? Of? Ja, dat zie ik. We zijn als mens zijn we gewoontedieren. Ja, dus we leren dingen en op een gegeven moment ben je het gewend en dan ga je ermee door. Ja. Maar we zijn ook kuddedieren en we willen graag bij een kudde horen, hè, want anders ben je alleen. Ja. Dus als je iets doet wat afwijkend is, dan hoor je niet meer bij de kudde en dan ben je per definitie ongezellig. Ja. En natuurlijk zijn er ook wel niet-drinkers, hè, dus daar kan je een kuddetje mee vormen. Ja. Maar dat is wel de minderheid. Ja, ja, ja. En je hebt dat glazen meegenomen. Ja. Als voorbeeld. Ja. Zou je kunnen toelichten welke glazen je hebt meegenomen? En, nou ja, dit glas stond er al. Hè? Ja, dit is, dit is van hier met, van met het goede, eigenlijk hetgene wat je alleen maar zou moeten drinken. Het beste zou kunnen drinken. Dit is het beste. Ja. En daarnaast heb je een glas voor sterke drank, voor bier, ja, en wijn. Ja. En hiermee probeer ik eigenlijk te illustreren wat eigenlijk de norm is. Hè? De norm in Nederland, de gezonde norm, is niet drinken. Hè? Dus ja, geen alcohol, maar ja, dit, water. Ja. En als je het dan echt niet kan laten, hè, dat zegt het al. Hè? Dat zegt al dat je blijkbaar het nodig hebt. Ja. Dat is een kenmerk van verslaving. Of gewenning. Mm-hmm. Maar als je het echt niet kan laten, dan maximaal één standaard eenheid. Of eigenlijk één standaard glas. En dat betekent, ja, dus voor sterke drank dat je zo'n soort glaasje moet nemen. Ja. En niet deze moet vullen met sterke drank. Zeker niet, nee. En voor bier dit, voor wijn dit. Ja. Alleen, ik heb een streepje opgezet, maar ja, dat zie je niet. Maar
tot hier moet dit glas met wijn gevuld worden. Ja. En dat zullen we misschien kennen, zullen we dat ook doen. Mm-hmm. Maar als ze alleen thuis zijn, dan zullen veel mensen toch net even wat toch meer inschenken. Ja. Dus die standaard eenheid, die ga je heel, heel snel voorbij. Ja. En dat geldt bijvoorbeeld voor bier ook, hè, want één glas bier is dan zo'n de maximale dat norm. Is, ja. Maar in een flesje zit meer dan één glas en het flesje moet op. Een bord moet leeg, een flesje moet leeg. Ja. Dus om aan te geven hoeveel de maximum per dag is, maar ook dat je gaat daar eigenlijk snel overheen gaat. Ja, en zo zijn ook de flessen wijn natuurlijk ook ontworpen. Niet om één standaard glas te nemen, maar om meer te drinken. Ja. En bierflesjes ook. Ja. Ja, dus ik denk dat veel mensen gewoon niet weten hoeveel van dit gif eigenlijk ze binnenkrijgen. Ja. En dat kan je dus doen door een standaard glas te pakken, dat precies uit te meten. Ja. En dan eens te kijken hoe voelt dat als je dat drinkt en dan stopt. En dat voelt waarschijnlijk voor de meeste mensen heel raar. Ja, omdat je denkt ik moet door. Of... Ja, het bierflesje dat zit nog half vol en die moet erop. Ja. En die zou je kunnen gaan delen. Ja, dat je dus met z'n tweeën drinkt. Precies, ja. Maar dat doe je vaak ook niet, want je hebt allebei een flesje. Ja. Maar het is wel goed om daar eens wat mee te experimenteren. Om ook te kijken van hoe zit dat mijn eigen drankgebruik er nou uit? Ja. En goed te beseffen dat je dus eigenlijk bijna bij elke drankgelegenheid je over de norm heen gaat. Ja. En dus meer van dat toxische, dat giftige alcohol binnenkrijgt. Ja. Heeft dit jaar, afgelopen jaar, toen corona begon eigenlijk, wat heeft dat geleerd over het alcoholgebruik? Is dat meer toegenomen? Kroegen zijn natuurlijk dicht, dus mensen doen het thuis. Ja. Zijn mensen meer gaan drinken ook daardoor? Nou, je ziet, dat geldt ook wel voor zitten en voor roken en ongezond eten. Je ziet dat een deel van de mensen, de groot deel, die blijft wel een beetje constant. Ja. Het is op basis van enquêtes, hè? Dus wat mensen dan aangeven. Dus je weet het nooit helemaal zeker. Maar een groot deel lijkt constant te zijn. Een klein deeltje lijkt minder te drinken. En een 10-15% lijkt meer te gaan drinken. Ja. En, alleen het is wel verschoven natuurlijk van het openbare leven naar thuis. Ja. We hebben aan het begin van bij de eerste lockdown ook als sector gezegd van we verwachten een toename van het aantal alcoholisten. Yeah. Die zien we nog niet. Okay. Dus op een of andere manier, we verwachten ze nog steeds. Zijn maar die er wel, maar... Ik denk dat dat verborgen is thuis. Yeah. En ik heb ook de afgelopen jaar wel veel gesprekken ook met collega's gevoerd. Die merkten van dat wijntje door de week die komt er weer in. Yeah. Denk even mee. Yeah. Heel verstandig natuurlijk. Omdat ze merkten dat het uit de hand ging lopen. Ja. Ja. En dus je denkt ook dat er nu meer mensen thuis zijn die een verslaving hebben ontwikkeld. Bijvoorbeeld voor alcohol. Maar dat misschien zelf niet weten of niet erkennen. Ja. Nou ja, kijk, je ziet het natuurlijk ook bij mensen die met pensioen gaan. Hè? Dat is ook een nieuwe groep die we steeds beter in beeld krijgen. Die problematisch drinkt. En dan hoef je niet meer elke ochtend vroeg op te staan. Nee. Je hebt eigenlijk een eeuwige weekend. Ja. En dan sluit zo dat 10, 11 uurtje, dat drankje sluit erin. Ja. En dat is natuurlijk nu ook, als je thuis werkt, je kan zelf bepalen wanneer je opstart. Ja. Veel vrijer in die zin. Ja, dus je bent minder begrensd. En als je minder begrensd wordt, dan zeker de mensen die gewend zijn om bijvoorbeeld met stress op te lossen met drank. Ja. Die zullen dan sneller de neiging hebben om de drank te pakken. Ja. Dus dat, we weten het nog niet, maar het kan bijna niet anders dan dat we straks een hoos aan problemen krijgen. Ja. En we weten ook dat alcohol heeft een hele grote rol in slaapproblemen, in stress. En we denken vaak dat we beter slapen. Ja. Of ontspannen worden. Ja. Maar dat is maar niet dat zo. Is niet, want je vergiftigt je lijf eigenlijk. Ja. Je kwaliteit van slaap wordt slechter. Je wordt vermoeider, gestresster. Gaat vaak ook ongezond eten, meer op de bank hangen. Ja. Dus meer zitten, dat is ook schadelijk. Ja, dus al die dingen stapelen zich op en daar word je eigenlijk alleen maar ongezonder van. Ja. Ja. Ja, en in die zin heeft alcohol dus ook wel een, als je het even over bredere leefstijl hebt, dan alcohol heeft een soort centrale rol in al die ongezonde leefstijlen. Veel mensen vallen terug in het ongezonde dieet of in het rookgedrag. Ja. Als ze een avondje zijn gaan stappen.
En dat geldt dus ook voor slapen. Hè? Ben je van plan vroeg naar bed te gaan? Eén avondje toch een paar glazen, slaap je slechter. En je hele ritme gaat weer in de war. Ja. Ja, dus het is, we zijn gewend om het te gebruiken. Het is gekoppeld aan allerlei ongezonde dingen. En nu zien we heel veel dingen niet. Want nee. We weten niet wat er thuis allemaal speelt. Nee, dat maar is we weten wel, de verkoopcijfers bij supermarkten, die liggen er niet op. Nee. Van alcohol. Nee. En wat zou je, wat voor advies zou je mensen kunnen geven die door deze tijd meer zijn gaan drinken? Wat zou je het beste kunnen doen? Helemaal stoppen? Hoe pak je zoiets aan? Nou, ik denk dat het heel goed is om eerst eens toch eerlijk naar jezelf te kijken. Wanneer drink je nou? Ja. Pak bijvoorbeeld eens de afgelopen week. Ja. En welke dagen heb je gedronken? Kijk even naar het glas. Zoek op internet even op wat een standaardglas is. Op alcoholinfo.nl bijvoorbeeld, van het Trimbos Instituut. Mm-hmm. Dan kan je dat heel mooi zien. En ga gewoon eens meten eens weten wat je nou doet. Ja. En bespreek dat ook eens met de mensen in je gezin. Of met iemand anders. Van, hey, hoe doe jij dat? Ja. En deze maand, of in januari is Dry January. En dan, dat is een hele mooie manier om gewoon eens te oefenen met niet drinken. Ja. En dat is natuurlijk ook zeker in deze tijd zou dat heel handig kunnen zijn. Om gewoon een aantal weken of een maand het niet te doen. Dan hoef je niet meteen helemaal te stoppen. Je hoeft niet te zeggen van ik doe niet meer mee met dat drankgenootschap. Nee. Ja, maar je gaat gewoon een beetje oefenen. Het is heel gezond. Ja. En is dat Dry January, is dat ook bewezen dat daar mensen minder door zijn gaan drinken? Of helemaal gestopt zijn met drinken? Of is het juist meer een soort bewustwording van hey, je kan ook een maand even stoppen en kijken dan wat er met je lijf gebeurt of wat er met je hoofd gebeurt. Ja, het is. We hebben wel aanwijzingen dat het echt effect heeft ook. Duurzaam. Ja. Maar het is. Dus mensen die toch al willen veranderen, grijpen dit vaak aan. Ja. Die willen stoppen. Ja, precies. Ja. Dus het is een motivatie. Hetzelfde met stoptober voor roken. Ja. Ja. Ook zo'n maand. Ik ken veel mensen die zo'n maand stoppen met drinken hebben gedaan. Ook journalisten wel. Mm-hmm. Die dat voor de krant deden. Ja, ja, en, ja. En die gaven eigenlijk allemaal aan. Ik heb dus blijkbaar zo'n drankgenootschap om mij heen. Ja. Die dat echt niet leuk vindt dat ik stop een maand. Ah. En dat is sociale druk. Ja. Of sociale ontwenning. Ja. Want je doet niet meer mee wat zij willen. En dat is heel goed om daar inzicht in te krijgen, want dan kun je daar ook met hun over in gesprek, keuzes maken. Dat klinkt heel goed, ja. Verstandig, hè? Ja, heel. Ja. Nu is het verzet tegen roken eigenlijk veel groter. En zou men dan eenzelfde aanpak moeten hanteren jegens alcohol? Dus het verzet eigenlijk tegen roken, het bewustzijn van het niet roken is eigenlijk lijkt veel groter dan hoe het met alcohol zit. Zouden ze eigenlijk dezelfde aanpak moeten hebben tegen alcohol? Ja, het is in feite niet anders. Hè. Het is het gebruik van een product, een drugsvorm, psychoactieve stof. En dat wordt gemaakt door producenten. Het wordt verhandeld op allerlei plekken. Ja. Het heeft een bepaalde prijs en we gebruiken het op allerlei plekken. Dus dat, die aanpak om dat terug te dringen moet hetzelfde, is hetzelfde. Je hebt dezelfde dingen die je kan doen. Alleen wij hebben een enorm drankgenootschap. En vooral ook nog hoog opgeleiden. Die drinken vrijwel allemaal. Ja. Dus voordat je bijvoorbeeld in de politiek bepaalde acties krijgt. Ja, dat duurt dan heel lang. Ja, want je snijdt jezelf in de vinger. Als jij een bier of wijn drinkende minister bent. Ja. En je gaat maatregelen nemen, dan snij je zelf in de vinger. Nee, en bijna niemand rookt meer. Nee. En dus dan is het draagvlak om dingen harde maatregelen te nemen, is makkelijker. Ja, snap ik. Ja. Laatste vraag. Je hebt het eerder gehad over de norm van alcohol. En deze norm zou eigenlijk nul moeten zijn. Waarom is deze norm eigenlijk nog niet geheel geaccepteerd? Ja, dat heeft dus te maken met dat we gewend zijn om te drinken. Ja. En dat, zeker ook hoogopgeleide, zeker ook onder de witte jassen, de dokters, verpleegkundigen, wordt heel veel gedronken. En dus voordat jij op de barricade gaat staan als dokter, om voor die nulnorm te gaan, dat kan je eigenlijk ook niet zeggen als je zelf drinkt. Nee. Dat voelt heel raar. Ja. Ook al vind ik dat zelf niet het probleem, maar zo is het wel.
Dus het heeft te maken met dat er zoveel drinkers zijn. En dus heel weinig mensen die nulnorm propageren. Ja. Maar het is gif. Het is heel schadelijk. We hebben het niet nodig. Nee. Je wordt niet geboren als bierdrinker. Nee. We doen het alleen omdat we met z'n allen gewend zijn om het te doen. Ja. En dus je kan je met elkaar wel afvragen, is dit gif echt nodig? Ja. Waarom gaan we niet water zuipen? Ja. Ja, als er een voetbalwedstrijd is. Ja. Van water atten. Ja. Metertje water. Ja. Ja, dat is eigenlijk wel een hele goeie. Ja. Ja. En dan kan je de volgende dag ook nog lekker werken. Ja, precies. Je slaapt beter, minder stress. Ja. Ja, mocht je een goed voornemen hebben, dan is de kans dat je dat ook volhoudt veel groter. Ja. Ja. Dankjewel, Robert, voor je heldere uitleg. Dankjewel dat je hier naartoe wilde komen. Ja, bedankt. U bedankt voor het kijken en vergeet u niet te abonneren.